Jazeker, Frank Steins op het carillon en het prachtige Bichonnes Limburgers. De eerste regel van het liedje Bichonnes Limburgers, dames en heren, is natuurlijk S de klanken van de ovenklok. Harry Bordon, hij in de verroet in de blik wie er dit maakte. In dit programma gaan we van alles doen. We gaan jazzmuziek laten horen, we hebben vastelovens-kenners in de studio, we gaan pleitjes draaien en we gaan het hebben over de geschiedenis van de muziek. Een beetje kriskras, wat is vasteloven, dus mogen alle kennen gewoon. En dat gaat het ook zeker vandaag in dit programma. Essen hoe vroeger een broerlof had. Kost twee dingen doen. De huur zich een platenwisselaar met een oude platen erbij. Of de huur zich een accordeonorkestje. Eens kijken. Jazeker. De bekende sneeuwwalser van het Parkstadse duo, toen had het nog de Oostelijke Mijnstreeks duo, Schriebel en Hupperts. En Schriebel en Hupperts, in 1961 worden die al wereldberoemd in gans Nederland. Want ze komen in een nationaal tv-programma op de nationale televisie. Het wordt stil op straat in de Oostelijke Mijnstreek. Wie zie bij Bruce Lowe in het programma Be Bruce komen. Een beetje raar, want ze zitten in een dueske. Er zitten twee poppetjes in. Poppetjes? Wij zijn geen poppetjes. Wat zijn jullie dan? Wij zijn harmonica-spelers. Oh, nou, ik zou zeggen, laat dan maar eens een stukje horen. De heren Schriebel en Hupperts. Goedenavond, meneer. Goedenavond. Het is vandaag een hele bijzondere dag. De heren Schriebel en Hupperts hebben een jubileum. Want de ene is precies 2 maanden zo lang in het vak als de ander. Meneer Hupperts, hoe lang speelt u al accordeon? Nou, 30 jaar, meneer. 30 jaar. En meneer Schriebel, u dus 15 jaar. 60 jaar, meneer. 60. Hoe oud bent u dan, meneer Schriebel? 68 jaar, meneer. Dan bent u ook vroeg begonnen. Ja, als kind. Van 8 jaar. En waar komen de heren vandaan? Wij komen heel uit het zuiden, uit Kerkrade uit Limburg. Limburg. Hoe bent u hier gekomen? Met de auto? Met de fiets, meneer. Met de fiets? Van Limburg hier naartoe met de fiets? Ja, maar dan moet u toch doodmoe zijn? Oh, dat valt nog aan mee. We zaten voor in de trein en de fiets zat in de bagagewagen. Oh, op die manier. Nou, ik zou zeggen, voordat het kastje dicht gaat, mogen we nog een nummertje horen? Zeker, meneer. Nou, de jubileum polka van Karl Schriebel.
geweldige televisie toch. Karl Schriebel, oorspronkelijk uit Oostenrijk. En Jos Hupperts, geboren in Kerkrooy. We hebben 2 heren nog hier neven zitten. René Housemans, muzikant, vastelovenskenner, maken. En de enige echte vastelovensredacteur van L1 Televisie, collega Tom Doesborg. Dit is 1961, maar vastelovensmuziek gaat veel weer terug, toch? Ja, maar het is natuurlijk moeilijk om te kijken wat we aan beelden kunnen vinden in alle archieven. En er komt nog veel meer, hè? Ja, we hebben de ganse avond dat soort grij. Dat kunnen we aan de Laameker en de Voerjager uit de Zittert vragen. Want ja, voordat er televisie was, voordat er plaatopnames waren, wat zongen de mensen met vastelovend? De lui zongen van alles. De lui maakte feest, men wou lui een spiegel voor houden. Men maakte klanken, wat er los wordt in de stad, dan maakte men het op. Eigenlijk meestal ter plekke. Meestal een jaar erop was men alleen maar wat met vorig jaar ook gezongen. Ja, ik me gaat herinneren, dus wordt het een beetje veranderd. Een dorp bier hoort men dat liedje en maakt er weer een eigen versie ervan. Dus eigenlijk, muziek wordt nooit gestold, het wordt altijd in beweging. Heb je een voorbeeld? Nou, we hebben natuurlijk verschillende liedjes. Van de ganse oude liedjes, waar kenjer, maar vooral ook volwassenen langs de deuren gingen. Die gingen voerjagen, fooienjagen. Bedelen. Bedelen. Dan gingen ze langs de deuren zingen in de hoop dat ze het lekker zouden En krijgen. wat kregen ze dan? Spek en een pannenkoek. En de mans die misschien een drupje. Ja? Of beer. Bijvoorbeeld een van die ganse oude liedjes is... Ik heb zo lang met de voekenpot gelopen. Ik heb geen geld om brood te kopen. Voekenpotterie. Ja. Geef me een uurtje, dan ga ik voorbij. En dan hoopten ze dat ze het kregen. Want als ze dat het kregen, dan koos je de gullegever een zedig leven toewensje, maar gewoon voor niks. Ja, dan worden er ook de piezing natuurlijk. Hè. Want er komen allemaal die liedjes, komt ze gaat van... Hier woont een rijke man, die mich wel gaat geven kan. Vuil zal er geven, lang zal hij dan leven. Ja? En ze trokken ze rondje. Oké. Op vastelovensdag, de denzig, de kenjer, s'avonds de manslu en de vrouwlu deden dat op maandag. De oorsprong van het opbieverbal. Ja. Veel muziek klinkt als marsmuziek. Dat Is klinkt, het ook? Ja. klinkt met militair in de oren. Het is natuurlijk ook deels militair, hè? Want de onze vastelovensvorm, de Rijnische vastelovend, dat komt natuurlijk uit het Rijnland. Vooral uit een tijd dat er oorlog was geweest, de Fransen tegen de Pruisen, en dat ging op en neer. En wie de Duitsers eigenlijk een beetje de Pruisen hadden gewonnen, hebben ze die Fransen een beetje te kakken willen zetten. Door hun kostuums te pakken, maar vooral ook hun liedjes Daar te komen de pakken. blauwe en de rode vonken vandaan. Onder andere. Ja? Ja. Maar ook de liedjes. Bijvoorbeeld een bekend liedje, ook een kenjerliedje, maar ook een vastelovensliedje, een heel oud. Dat kent ze wel, maar het is eigenlijk een melodieke, een signaal uit het leger. Hup, Marjanneke, pup, Marjanneke, tegen de vasteloven. Hup, Marjanneke, tegen de carnaval. We zingen leven de vaste loven. Ja, het ligt eraan aan welke kant je steeds natuurlijk. Hè. De worden natuurlijk voor de vastelovend. Maar ook heel veel lui die tegen de vastelovend waren in de Stoer. tijd. Onder andere, hè, de kerk. Ik bedoel, het huis met vastelovend, meestal het 40-urig gebed. Hè. Maar soldaten hadden er geen last van. Daar hadden we last van. Die horen meestal, hier, tenminste, het horen staatse soldaten, En protestanten die meestal. vierden carnaval. Heidenen, ja. Nou, heidenen wil ik nog net niet zeggen, maar nee. Ja, voor de katholieken. Het horen wordt heidenen. in ieder geval geen katholieken. En die houden ook zich van, ja, de vastelovend hier is er niet. Maar de echte verstokte katholieken in dat hier, daar moest je natuurlijk ook niks van hebben. Want bij Sjoro Lever, de kerk vol zit met 40-urig gebed. Ja. Met vastelovend. Dat is hem gauw overgegangen dan toch, ja. Dikwijls van de Morotte in Zittart, daar hebben ze toch ook dat weer dat... Oeh, het rood, geel, groen. Ja, dat is ook net. zo'n militaire mars. Ook een militaire mars, maar al een heel oude melodie. Misschien al gebruikt in theaterstukken, maar ook binnen de militaire muziek. Moest eens kijken, we hebben wat op YouTube gevonden. Het origineel heet La Rêve Pas. Komt uit een film van 1949. En een van de Ierse zanger, Jozef Lok, of Lokke, die zingt het. Laat maar eens kijken. Ah, ben eens benieuwd. I'll sing Larry Pass. Do you mind? Thank you. You like this? Out on the plain the weary soldiers now are sleeping, lulled to slumber while the evening breezes blow. From the fields the smell of
of new mown corn is creeping, and the sentinel is pacing to and fro. Then all at once the sky is filled with shapes of horsemen, lit up by lightning as the dying day goes down, and the famous white horse is directing the course to renown. See them pass on, those hussars, those dragoons and guardsmen, glorious strong, from Austerlitz meet the eagle's eye, braves from Quebec, from Marcoa triumphant story, steel hearts are there, see them riding on to glory. See them pass on, hear the gun, those hussars, those dragoons and guardsmen, glorious strong, from Austerlitz meet the eagle's eye. Gaze around, see them pass by, our hussars, our dragoons, our glory. In how they die, yet they live in song and story. Een heel oude melodie dus. Chic, hè? Maar we weten niet wie die in het Sittard is blijven hangen. Nee, hoe 1949, even zeggen toch, What a Carry On, dat wordt de titel van de film. Ah ja, zit de film, maar het liedje is veel ouder. Ja, het liedje is veel ouder. Het heeft waarschijnlijk ook of een Franse of een Duitse oorsprong. Want er wordt ook veel gebruikt, hè. Operettemelodieën die in worden gezet. En de kunstliederen waar een nieuwe tekst op komen. Bijvoorbeeld het allereerste was het liedje van de Marotte in 1981. Geschreven door Jonas Salomon Osterdrijver. Hoe welk jaar? 1881. Oh ja. Dus, maar dat klinkt Hewitt's. Ja, dat wordt de voorzanger van de synagoge in Sittard. Maar dat wordt ook lid van de Marotte. Dus de vierde net, die Joodse gemeenschap vierde zo goed vast, geloof ik met. Dus we hebben een hele hoop te danken aan soldaten en aan Joodse voorgangers. Heel zeker. Echt bizar. Heel zeker. Ja, speel eens. En dat is eigenlijk de melodie van De Oude Tante. Toen had hij een heel populair liedje. Kom jongens alle nij, zing diedeldommeldij. Het is vaste lovensvreug in alle eer en deug. We maken ons plezier en drinken bij je bier. En zingen lustig keer op keer. Ja, de Marotte zullen leven, ons blijdschap geven, geheel ons leven. De Marotte zullen leven, ons blijdschap geven, jaar op jaar. Eigenlijk waren het zo na de Tweede Wereldoorlog graag een probleem dat er Hollandse liedjes worden gezongen met vastelovens, toch? Sterker nog, ik denk dat als ik hier kijk in het archief naar de oude vastelovensliedjes van voor de Tweede Wereldoorlog, zowel in Sittard, Maastricht, Venlo geloof ik ook Nederlandstalig. Want we hebben in het archief in Hilversum een bezoek van de Marotte gevonden aan de Jordaan. Ja, daar gingen ze het heel speciaal zo. Ze gingen naar Zwarte Riek vanwege welk liedje? Is Stijfselkissie, hè? Ja, mijn wiegie was een stijfsel. Mijn wiegie was een stijfsel. Ja. En Zwarte Riek die dat zong, die kreeg een onderscheiding. Dit moeten we echt gewoon kijken. Ja, bizar. In het hart van het oude Amsterdam, in de Jordaan, werden de feestelijkheden van de bevrijdingsdag opgeluisterd door de komst van grootvorst Willem I en prins Jan, de bestuurderen van het Marottenrijk Sittard, die hier kwamen om de Jordaanzangeres Zwarte Riek te benoemen tot ambassadrice van carnavalsland. Zwarte Riek, marichtig voor het bewijs van erkentelijkheid namens de Raad van Elf en het gans Marottenrijk decoreren en benoemen tot ambassadrice van het Marottenrijk in Amsterdam en bezunjer in de Jordaan. Nadat Zwarte Riek het teken van haar nieuwe waardigheid had ontvangen, dankte zij op haar eigen wijze voor deze zeer bijzondere onderscheiding. Ik ben door dit bezoek en deze onderscheiding zo ontroerd dat hiervoor heb ik geen woorden. Maar ik heb wel een lied en dat zal ik u laten horen. Mijn wiegie was een stijfselkissie. Mijn wiegie was een stijfselkissie. Mijn deken was een waaierrood. En mijn wiegie was versierd met strikjes. Mijn warme kruik zat in een oude zon. Ten slotte maakte de pas benoemde ambassadrice een rondrit door de buurt, tezamen met de carnavalsvorsten,
wier aanwezigheid op deze dag bewees dat ook in het zuiden van ons land het stijfselkissie van Zwarte Riek grote weerklank heeft gevonden. Ja, het allerlaatste fragment, dat is zo chic. Het ziet echt gewoon zwart van de lu. Die Zwarte Riek, dat wordt een grote ster destijds. En ook die mannen van de Marotten die de vastelovend van Amsterdam komen brengen, die maakten er geen probleem van om gewoon mijn wiegje was een stijfselkissie uit volle borst met te zingen. Daar zou ze nu om moeten komen. Toen ging dat gewoon zo. Moeten we eens goed realiseren hoe de vastelovend nu eigenlijk vanaf komt en hoe onze Limburgse volksaard door best in met ging destijds in die jaren. We gaan een paradiegroep uit Heerlen, de Globetrotters, legendarisch in de jaren, eind jaren 50, begin jaren 60, maar ook tot in de jaren 70. Er zijn verschillende samenstellingen geweest. De oersamenstelling, dat waren de twee gebroeders Stolman en Bert Nadenoen, een geweldige gitarist en ook een geweldige liedjesmaker trouwens ook. En die gingen optreden bij de Gert en Hermine Show. Dan gaan we terug in de tijd, dan gaan we terug naar 1967 op een legendarische datum. De datum is de 11e van de 11e. De Globetrotters in de Gert en Hermine Show. Dames en heren, u gaat thans luisteren naar het Franse gezelschap Les Champions de la Chanson. Une font de la vallée, de porte-monnaie, de canapé. Voici une pluche crapaud de la punaise, c'est au madame de mayonnaise, une cloche gloumel de clochard, mais non monsieur le répertoire, la belle, une belle déintention, la bim bam boum de quatre lions, bom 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 bom, une cloche bimmel de bam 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 bam. Écoutez de macadam, la corridor de la pendule, une wecker de vestibule, sur la rythme de chanson, la mélodie de carillon, une bridge de la briquette, wacht hem op de secrétaire, kinders, wat een weer. Dank u wel, dames en heren. En thans volgt dan de welbekende Belgische zanger Wil Tuurmaar. Dank u wel, dames en heren. Vermits onze landgenoot Eddy Merckx de titel heeft gehaald in Heerlen, is het liedje wat ik nu ga zingen niet bestemd voor de Nederlander Jan Jansen, maar het is getiteld Nu is het te laat voor berouw. Te laat voor berouw. Je woorden van liefde en trouw. Je wilde het rekken, voor mij kun je vertrekken. En nu is het te laat voor berouw. Je hield mij aan de lijn als een hondje. Je stuurt mij met een kluitje in het riet. Ik gaf voor jou menig rondje, maar jij dronk het niet. Nu is het te laat voor de rouw. Je woorden van liefde en trouw. Je wilde het rekken, voor mij kun je vertrekken. Nu is het te laat voor berouw. Nu zeg ik het tegen mijn vrouw. Señores y señorita, de trio Los Papagailos. Gente
Benvenuto, Santa Maria, Costa Parera de Benfica. Fresco de cotellette, de fricadelle, de caffettaria. Quando de buone notte, de nonne botte, etc. Fiesto de carnaval e l'emborghia. Ay, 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 canta. Ja, zeker Martin Stolman, Jan Stolman en natuurlijk Bert Nadenoen, oftewel de Globetrotters uit Heerlen. Ze speelden er met niet alleen door gans Limburg, maar ook door gans Nederland. Die parodietrio's die zijn tegenwoordig zeldzaam, die zussen niet meer zo. En vooral ook die zeepkistbas maakt enorme indruk op mij, als dat muzikaal even mogen analyseren. Goed, we hebben het over nationale televisie waar Limburgs trots op te zien is. En als we het over Limburgs trots hebben, dan zouden we het zomaar kunnen hebben over deze meneer, Pierre Knoops uit Brachtbeek. En Pierre Knoops, die wordt de gast in het programma Voor de Vuist Weg. Beroemde programma van Willem Duis, vergelijken maar met De Wereld Draait Door. Alleen één keer in de week uitgezonden. De straten worden uitgestorven in het ganse land. En als je bij Willem Duis wordt geweest in het programma, dan wordt ze immers in Nederland. We gaan hem zien in dat programma. Eerst een interviewtje gaan we recht kijken. En ja, Willem Duis zet er een klein beetje meutje met om hem fatsoenlijk aan te kondigen. Ik heb hier de keizer van het carnaval, de grootste butenredner aller tijden, de gouden kap, Pierre Knoops. Hij is butenredner en dat betekent dat hij dan toespraken houdt tot het volk in Limburg. En heeft meegedaan aan wedstrijden. Hij won de eerste prijs en hij won weer de eerste prijs en weer de eerste prijs. En toen heeft hij de eeuwige eerste prijs gekregen. Hij mag niet meer meedoen. Hij is de beste. En hij staat voorop Avrobode televisier deze week. En dat is in dit geval erg belangrijk, want onze vriend Pierre Knoops is postbode. En dit is een zwaar blad, hè, dit. Ja, dat valt niet mee, hè. Ik had gedacht om de versterking ook enigszins aan u over te brengen. Daarom heb ik een Limburgse vla meegenomen. U zult sinds het vorig jaar dat u in Limburg bent misschien niet meer eens fatsoenlijk gegeten hebben. Ik denk, neem nog maar eens een Limburgse vla mee. Een rijste vla, ja, de Hollanders krijgen graag iets van Limburgers. Maar ja, laat maar gaan. Dat is meegenomen. Hoe is dat om je eigen portret rond te brengen bij de mensen? Ja, ik heb tegen de mensen gezegd, ze schatten zoiets een 10.000 abonnees dat gaat kosten, maar ja. Maar het gaat vrij goed. Ik bedoel, ik heb die dingen dus heel voorzichtig rondgebracht en de baas heeft er nog extra op gelet. Maar hij heeft me toch niet kunnen trapperen met werken, dus ik heb het gewoon gedaan. Ja, ja. Je moet met hem zo oppassen, want als je wat verkeerd zegt, dan krijg je onmiddellijk een veeg uit de pan. Hè? Dat is het karakter van de butenredner ook, hè? Ja, je moet eigenlijk een beetje een soort zelfspot naar buiten uitdragen en de mensen eigenlijk in een spiegel laten kijken. Dat gaan we dan zo meteen, dacht ik, ook even doen. Ja? Dat lijkt me wel prettig, ja. We kunnen het goed verstaan tot nu toe. Ja, Limburgers zijn ook mensen. Oh nee, ik dacht dat je misschien een spoedcursus Nederlands had gevolgd.
Ik dacht dat je misschien een spoedcursus Nederlands had gevolgd. Ja, als Pierre Knoop zijn buurt misschien toch in het Brachsplat had gedaan en hij er iets meer meutje had om het te verstaan, die Willem Duis. Maar Pierre Knoops, die passen zich aan. Ook een soort chameleon, trooi overal op in het Nederlands. En als ze geen Limburgs kosten verstaan, deegt hij zijn buurt in het Nederlands. Zo wie nu in Voor de Vuistweg. Ik zeg toevallig wat bij jullie het huis in branden. Ja, en de vlogen die vlammen door de lucht en dan viel die vonken op die paardenstal. En toen wou het paard niet meer uit en toen zat een hond en een paard Duits en aarde naar boven en zulke hondenen. Ja, maar zegt eerst me dan ook nog het huis afgebrand. Hoe kan zoiets? Ja, ik zeg, we waren onder in de kamer aan het bidden. Heeft waarschijnlijk iemand een kaars omgestoten. Ik zeg, en toen zijn die gordijnen gaan branden, toen vlogen die vlammen door de lucht en toen viel die vonk op die paardenstal. Ik kon die ook niet tegenhouden. En toen wou het paard niet meer eruit en toen zat een hond en een paard Duits en aarde naar boven en zulke hondenen. Ja, maar zegt hij, wat moeten jullie bij mij in huis bidden? Er is toch niks te bidden? Ja, ik zeg, je schoonmoeder die had een licht en hartinfarct gekregen. En toen waren wij er bij een bidden. Heeft waarschijnlijk iemand een kaars omgestoten, dat weet ik ook niet. Toen zijn die gordijnen gaan branden. Ja, en toen vlogen die vlammen door de lucht en toen viel die vonken op die paardenstal. En toen wou het paard niet meer eruit en toen zat een hond en een paard Duits en aarde naar boven en zulke hondenen. Ja, maar zegt hij, hoe is dat nou mogelijk? Mijn schoonmoeder, hoe kan die zoiets krijgen? Ja, ik zeg toen ik haar vertelde dat je vrouw met een tuinman weg was. Zeg, toen kreeg hij een lichte hartinfarct en dan waren wij er bij een bidden. Heeft waarschijnlijk iemand een kaars omgestoten, dat weet ik ook niet. Ja, wat een onzin, hè. Maar in ieder geval, dames en heren, ik zou zeggen, ik heb met de directeur van Spand afgesproken, u kunt na afloop allemaal 1 consumptie genieten van mij. Dat wordt u dan spontaan als Limburger aangeboden. Ik heb het met de directeur afgesproken, want hij zegt nog tegen mij, dat is toch helemaal niet nodig, zegt hij. Dat hoeft toch niet? Ja, ik zeg dan laat maar. Ja, zeker. Vanuit het Spand in Bussum, opnames uit het jaar 1972, Pierre Knoops in het Nederlands. Ik heb trouwens toen een LP, dus we zijn helemaal vol met Pierre Knoops in het Nederlands, dus dat is helemaal geen unicum dat er dat deed. Limburgse liedjes in een jazzjaske. Dat is iets waar Mark Huyne met zijn trio al 2 cd's met heeft volgespeeld. En misschien ken je hem nog wel, Chet Baker, beroemde jazzmuzikant. En als Chet Baker het liedje Der Lange Jan hij gekocht, hij er het misschien wel zo gespeeld.
Ja, zeker het Mark Huilen trio en dan de Lange Jan van Wiel Kniepa. Een van de vulle uitvoeringen die ze hebben gemaakt, die ze hebben gearrangeerd op die 2 cd's die zijn uitgekomen. Lesse cd die heet Heves, we gaan er dadelijk even verkallen. David Laborier op gitaar, Jo Didder op de contrabas en natuurlijk Mark Huilen zelf op de trompet. Tom, wat draaiden ze bij u toe vroeger voor vastelovensmuziek? In de jaren 80 was toen nog een jongs geworden. Ja, wij hadden de LP's van Jokus. Hè. Dat waren de uitklapbare LP's. En aan de binnenkant stonden de teksten en die kosten bij V&D die kopen. En daarvoor hadden we al de singeltjes. Dus wij baseerden ons eigenlijk altijd op de eigen muziek van onze nummers. We hadden alleen op de Nederlandse televisie las van Hollandse liedjes. Las? Ik vond er staat een paard in de gang. Vond je een geweldig liedje van André van Duin. Ja, maar over het algemeen, bij mij toes, wordt toch heel druk als dat op volle toeren kwam of op losse schroeven in die uitzendingen. Ja, mijn vader deed duwde de knoep uit. Echt waar? Ja, omdat het gewoon niet, ja, dat was toch niet de sfeer die wij kosten en waar wij mee waren opgegroeid. Maar daar heb je gelijk. André van Duin heeft hele leuke liedjes gemaakt en hij heeft ook altijd van de kernwaarden van vastelovend gebruik gemaakt, van de omkering. Als een spiegel voor houden van Duin kost dat als een van de beste. Hey, maar over omkering gesproken, hè? Een van mijn favoriete Hollandse carnavalsliedjes is het Limburgs Klaaglied van Martine Bijl. Die draait het 2 keer om, toch? Ja, en wat wij er toen vreselijk in vonden, wat ik van mijn elders dan hoor, is dat Martine Bijl probeert een soort Limburgs noot te doen. En voor ons klonk dat dan heel Brabants, maar als ik het nog eens een keer terug beluister, dan klinkt het wel heel erg Parkstadachtig. Ja, zullen we toch gewoon nog een keer kijken naar, het is goed naar die gedaan. fantastische kleinkunstenaars en naar die geweldige cabaretier en de hele mooie vrouw ook. Dat mag ik best zeggen, want ze is er niet meer. Martine Bijl, het Limburgs Klaaglied. Ons vader is gekozen tot prins carnaval dit jaar. Dat is gek hoor, ach de noedel, want hij doet opeens zo raar. Hij is gewoon een hele andere man, hè. Voor mij is het een carnavalstiran. Hij komt geregeld kijken naar zijn prinselijk gewaad. En dan zet hij weer die muts op en dan vraag je hoe het staat. Nou, dan zeg ik maar, het staat geweldig goed. Maar het carnaval zit mij niet in het bloed. Want mijn moeder komt uit Drachten en mijn vader uit Maastricht. Ik ben een Friese kruidkoek, maar gekniet uit Limburgs deeg. Dat carnaval, dat zit me soms tot hier. Maar ik laat me toch niet kennen en ik zal er wel aan wennen. Ik blaas dapper op mijn toeter van papier. Maar ik doe het voor mijn vader zijn plezier. Ja, ik ging liever naar die film van die grote witte haai. Maar mijn moeder laat me zwoegen, want die bak weer eens een vlaai. Ja, daar heb ik ook geen enkele steun meer aan. Die zegt, ja kind, jouw vader is mijn man. Dat is waar, maar potverdikke, waarom is ze niet getrouwd met een leuke vent uit Drachten of uit Leeuwarden of Grauw? Maastricht is heus fantastisch op zichzelf. Maar het was nog leuker zonder raad van elf. Want mijn moeder komt uit Drachten en mijn vader uit Maastricht. Ik ben een Friese kruidkoek, maar gekniet uit Limburgs deeg. Dat carnaval, dat zit me soms tot hier. Maar ik laat me toch niet kennen en ik zal er wel aan wennen. Ik blaas dapper op mijn toeter van papier. Ook al kan ik niet meer lopen van het bier. Ik heb ook een vaste vriend, een leuke vent, wel wat bedees. Maar carnaval, dat maakt van hem een wild verscheurend beest. Hij is soms triest die tijd echt niet normaal. En hij bezigt dan ook dikwijls liederlijke taal. Ja, ik zie hem hele dagen niet. Hij gaat gewoon op stap. En elke ochtend lig je snurkend onderaan de trap. Ja, die jongen maakt me vreselijk nerveus. Ik ben natuurlijk veel te serieus. Want mijn moeder komt uit Drachten en mijn vader uit Maastricht. Was dat nou een hit? Kleintje. Nou, ik kan er ook niks van zeggen tegenwoordig. Hè? Maar ik laat me toch niet kennen en ik zal er wel aan wennen. Ik blaas dapper op met toeteren van papier. Maar ik doe het voor mijn vader zijn plezier. Ik heb ook nog een vriendin die bij de Maserette zit. Dat is wat voor jou, zei vader. Waarom word je ook geen lid? Nou, ben er dan geweest, maar 1 keer. En na die keer toen hoefde ik niet meer. Ja,
moest daar zo marcheren, al half in mijn blote gat. En toen durfden ze nog zeggen dat ik de ware geest niet had. Ja, ik weet het wel, ik ben niet zoals zij. Ik ben anders, hè. Daarom hoor ik er niet bij. Maar ik laat me toch niet kennen en ik zal er wel aan wennen. Ik blaas dapper op mijn toeter van papier. Want mijn vaderland is toch uiteindelijk hier. Ja, zeker Martine Bijl en het blok. Op het eind trokken ze nog een heel blik majorettes op. Hè. Dat Limburgs klaaglied leidde trouwens in Maastricht op deze platen 2 keer tot een Hollands klaaglied. Ook geweldig. Mocht je die plaat toes hebben, zit er maar eens een keer op. Best leuk om te horen. Hey, over Hollandse meuk gesproken. Ik heb hier... Ik denk dat dit wel... dit zijn allemaal singeltjes van Frankie Boy. En Frankie Boy, die komt uit Wiertom. Ja, Frank van de Knep. Frank van de Knep. Kneepkens. Kneepkens, Frank Kneepkens. Ja. En ik wist helemaal in het begin helemaal niet dat het een Limburger wordt, dat het Wiert kwam. Maar daar had je ook een hele grote hit. Die mocht ook in op volle toeren of op losse groeven. Giel Montagne, die kondigde hem ook aan wie dat altijd deed met zijn kenmerkende grote snor. Met dit liedje zou het tegenwoordig onnemer kennen. Ja, ik ken niet meer. Nee, hè? Nee. Voor alle Italianen, sorry. O mia bella, bella Margherita. Frankie Boy. Het is natuurlijk geen verrassing, want het zag er al naar uit dat het een gigant zou gaan worden. En dat is het inmiddels ook wel duidelijk gebleken. O mia bella, bella Margherita. Hier is hij, Frankie Boy. Ik ben een Italiano, ik speel een goed piano. Ik werk in die fabriek en ik maak me altijd ziek. Oh mia bella, bella Margherita. Jij en ik, wij wonen vis-à-vis. Ik zing hier een leuke melodie. En mijn hartje slaat op hol als ik jou maar zie. Je bent een leuke tante, een echte beide handen. Je hebt een eigen huis en veel centjes in die kluis. Oh mia bella, bella Margherita. Jij en ik, wij wonen vis-à-vis. Ik zing hier een leuke melodie. En mijn hartje slaat op hol als ik jou maar zie. Oh mia, mia amore, ik ben het totaal verloren. Als jij wilde open doen, oh jij krijgen we maar die dikke zoen. Oh mia bella, bella Margherita. Jij en ik, wij wonen vis-à-vis. Ik zing hier zo'n leuke melodie. En mijn hartje slaat op hol als ik jou maar zie. Als jij met mij wilt trouwen, zal ik weer van je houden. Want je bent zo'n lekkere stuk en je brengt me veel geluk. Oh mia bella, bella Margherita. Jij en ik, wij wonen vis-à-vis. Ik zing hier, oh zo'n leuke melodie. En mijn hartje slaat op hol als ik jou maar zie. Ik zing hier mooie noten. Toch, jouw deur die blijft gesloten. Amore, ciao, ik ga terug naar Italië. Oh, mia bella, bella Margherita. Jij en ik, wij wonen vis-à-vis. Ik zing hier zo'n leuke melodie. En mijn hartje slaat op hol wanneer ik jou maar zie. Ciao, ciao Margherita, cantante sono simpatico. Franco Macaroni Canaloni. Ja, Frank van de Knep, oftewel Frank Kneepkens, die hebben we allemaal beter kennen als Frankie Boy. Trouwens ook 2 keer Nederlands kampioen discjockey geboren. Ja, je hebt nog op de boetezitting gestaan een keer. Ja, maar toen worden we maar Nederlands kampioen discjockey. Nee, toen had hij een dialectnummer gemaakt. Ja. Maar dit zoet mijn vader ook meteen uit. Ja. Als hij begon te zingen, pas, dan knalde hij een andere zender. Hebben ze een zware jeugd gehad, merk ik? Ja, dat heb ik zeker. Ja, een hoop moeten missen. Dankzij Frank van de Knep. In de jeugd. Ja, op de boetzetting stond daar.
volgens mij 3 zinnen en die hele zoepkool ging plat. Hoor. Ja, hij had natuurlijk een enorme brok aan ervaring wat betreft optreden, dus dat kostte wel. We gaan het hebben over een van de grootste vastelovershits van Venlo in ieder geval. En misschien wel van Nederland. Och was ik maar bij moeder Does gebleven. Och was ik maar met dich niet mee. En dit is, was ik maar, op het Hoesjestuit gezongen door Tuur Luxemburg met volkszang. Hè. Het is een soort live-opname volgens mij. Ik denk dat Frans Boermans ook wel meezingt een beetje. Maar hij heeft de credits niet gekregen. Het is natuurlijk wel een liedje van Frans Boermans en Tuur Luxemburg samen. Grote hit. Een grote hit in Venlo ook. Een van de liedjes van Venlo. Hè. Ja, zeker. Volgens mij 1951, als ik me niet vergis. Ja. Maar daar gebeurde het met dat liedje. Want dat liedje ging een eigen leven leiden en boete Venlo uitkomen. Weet je wie dat gegaan is? Nou, Johnny Hoes had een... platenbaas Johnny Hoes. Die is na de Tweede Wereldoorlog eigenlijk in Weert blijven hangen omdat het door een Deens waren. En is door een platenzaak begos, Telstar. En Johnny ging eigenlijk de liedjes over in Limburg af, ook in Venlo met een cassette recorder. En dan noemen zich die melodieën op. En die had eigenlijk tegen Boermans in Luxemburg gezegd van, ik kon dit landelijk uitbrengen. Wilt je dat? Nou ja, ze hebben hem toestemming gegeven om dat uit te brengen, maar wilt je dat dan ook komen zingen? Zoals, nou, dat willen ze niet. Nee. Ze willen dat niet in het Nederlands gaan zingen. Dus ja, hij heeft nog zitten zoeken naar een vervanger die dat kon doen. Hij zou te denken aan de zanger van Ik sta op, wacht. Joop de Knecht, hè? Ja, Joop, nou, Joop kon op een of andere manier dat ook niet brengen. En toen had Johnny Hoes, die eigenlijk niet gewend waarom liedjes zingen, heb gezegd, ja, dan zing ik het maar zelf. Zing ik het maar zelf. Ik hoorde hem zo zeggen. Ja, hoe Katen terecht komen, daar uit Rotterdam. Hij schreef dan ook een coupletje bij, want toen hebben ze het over Joop de Knecht, Ik sta op wacht. Hij schreef dan ook het soldaat coupletje bij. Mocht zich daarom ook zelf bij de credits schrijven, dus degene wat er geld in gingen verdienen. En het wordt een van de best verkochte Nederlandstalige liedjes aller tijden. Er zijn echt duizenden en miljoenen exemplaren van verkocht. Maar daar hebben Boermans en Luxemburg natuurlijk ook aan verdiend. Ja, hij heeft tegen mij wel eens gezegd dat Boermans en Luxemburg er inderdaad flink aan moeten hebben verdiend. Maar goed, dat kunnen we niet. Ik kan dat nergens hard maken, laat ik het zo zeggen. Ja, we hebben een fragment gekregen. Het is wel leuk dat er met de vastelovensoptocht in Venlo hebben Boermans en Luxemburg door de draak mee gestoken door in een open Cadillac, een hele deur, een grote wagen, in de optocht mee te gaan. Weet je wel? En dan was ik maar. Ja, dus ze kosten er zelf wel heel erg om lachen waarschijnlijk. En ik hoop het ook. Omdat er eerder wel een bedrag op een bankrekening wordt bijgeschreven. We hebben van de familie Hoes een fragment gekregen uit de Een Lach en een Traan show. Dat waren bekende shows destijds van de Telstar-stal. Johnny Hoes is al iets ouder, maar hij zong het nummer voor een enthousiaste zaal. Volgens mij is het Munttheater in Weert. Johnny Hoes met Och was ik maar. Och was ik maar bij moeder thuis gebleven. Och was ik maar met jou niet meegegaan. Och had ik naar jouw ogen niet gekeken, dan had mijn hart nu niet zo pijn gedaan. Ik kan niet slapen en niet eten, want ik kan je niet vergeten met je rode mond, je blauwe ogen, je haar zo blond. Och was ik maar bij moeder thuis gebleven. Och was ik maar met jou niet meegegaan. Toen ik van verlof kwam, zag ik in de trein het allerliefste meisje, die mooie Madeleine. Ik heb een hart verloren, zij gaf mij haar woord, maar gisteravond stond ze met een ander aan de bord. Och was ik maar bij moeder thuis gebleven. Och was ik maar met jou niet. Jazeker.
Johnny Hoes in zijn, toch wel, dit wordt toch wel een beetje ooier, maar dus is die hele zaal helemaal plat gewoon bij zien wat heet Och was ik maar. Waar vond je in het archief nog een prachtig fragment uit 1961, een orkest onder leiding van orkestleider Piet Scheffer, die op een weergaloze manier het nummer Och was ik maar speelt. De NCRV had Johnny Hoes dit stuk willen laten dirigeren. Maar daar heb ik me nou echt met hand en tand tegen verzet. Anders ben ik vrij makkelijk, maar nou toch niet. Want ik vind het veel te fijn om nou zelf eens een mooi stuk te mogen dirigeren. Een daverend applaus. Piet Scheffer stond volgens mij onder meer voor de Skymasters, maar arrangeerde ook voor het Metropoolorkest. Dit is gaaf, hè? Ook audiotechnisch nog. Wie dit bewaard is gebleven, hè? Briljant. Ik daag nu iedere zaterdag in Limburg om dit op het repertoire te nemen. Dan zorgen we weer voor het arrangement. En de ene van we gaan nog niet naar huis, want dat blokfluitje. Hè? Geweldig toch? Want moeder is niet thuis. Moeder is niet thuis, want och was ik maar bij moeder thuis gebleven. Goed, Piet Scheffer met zijn orkest. Ja, prachtige opnames uit het archief. Immers de ganse dag met zijn naast in archieven zit, is collega Tom Doesborg. Maar René Houseman zet ook al een eindje van. René is nog erger. Wat? Zullen we best iets maken? Een voerjaagwedstrijd. Ja, We zien straks blijven hangen een beetje bij die garnizoenleedjes en bij de Marotten in de Jordaan. Ja. Wat fantastisch waren. 50 al 60 zal ze wel een beetje. Maar dan op een gegeven moment komen dan toch de eigen vastelovensliedjes op. Misschien wel onder invloed van troubadours? Ja, dat gaat een beetje in elkaar over. En op een gegeven moment is het ook niet meer zo heel erg duidelijk. Wat is nu een vastelovensliedje en wat is geen vastelovensliedje? Tegenwoordig werden er ook nog heel veel liedjes gemaakt die een vrouw vertellen, zoals dit. Of een spijker willen vuurhouden. In feite heeft Herman Veugelers ook vastelovensmuziek gemaakt. Alleen, het wordt geen vastelovensmuziek. Want we willen een keihelle spiegel naar de maatschappij. Dus als ik nu vragen zit van wat is nu voor dit een echt oud vastelovensliedje, dan komen ze meestal met liedjes aan. Het Heukske,
Oud-Sefke Moos. Het zijn natuurlijk geen vastelavondsliedjes, maar hebben natuurlijk wel een hele grote waarde als het gaat rondom identiteit. Want ik denk toch dat we het vastelavond dat we vooral onder ons willen zijn en we willen ons binnen ieder dorp, binnen iedere stad, binnen de hele provincie ons laten gelden als één gemeenschap. Want dat Limburgerlijn, dat is van oorsprong heet dat Sittard alleen toch? Ja, eigenlijk wel. Maar daar hebben we een soort nationale hymne van gemaakt. Ja, eigenlijk wel. Hè? En dat zijn van die elementen die allemaal meespelen rondom de vastelavond. Speel nog eens wat, nou, ik zal een liedje, dat is gemaakt door de nonk van Toon Hermans. En Toon zegt, nou, ome Zef, dat is nog een betere laanmaker. Het smeekt een betere geuf niet. Dat precies bos waar vastelavond omdraait. Vooral textueel. Brazel en wauwel en heel veel sjælekal. Verkup me hier immer, maar niet met carnaval. Dan wordt het ganzangers, me is zo heerlijk blij. En dijt dan zien maske voor enige dag op zie. Geef zich dan richtig wie het karakter is. Och doog me dat immer het schelde ergernis. Ja, met vastelavond denk je er zo voor zich. Eén keer in het jurke, dan amuserig mich. Dat is een coupletje uit een liedje van de Dulles. Wat meteen beschreef wordt met de vastelavond als we moeten gaan omdraaien van de werkelijkheid in een spiegelveerroute. Alles wat normaal gesproken even normaal is nu even niet normaal en andersom. Ik denk dat dat vooral alles met elkaar te maken heeft. Spiegelen, maar vooral ons ongerein veulen. Heb ze nog meer voorbeelden? Ach, wie wel wat ze hebben. Nou, ik zie dat je allemaal bugsjes heb je allemaal hebben. bugsjes? Ja, dat zijn allemaal... ik zal eens even kijken hier. Misschien ook zo'n bekende eigen troubadoursletje. Wat is herschreven voor de vastelavond. Je kent het waarschijnlijk wel van een troubadour uit Sittard. Wordt het weer carnaval, kumpen die twee aan. Iedereen gaat zich verkleien, neem eens los dat voorbij je. Meidje met die lupkes rood en zo fijn geschminkt. Luister naar dit liedje, wat die jongske zingt. Doe best mijn meidje, ach kindje, ik houd van dich. Doe modepleitje, mijn allerliefste weg. Mijn roze kneupke, ik noem dich hartedijf. Doe best mijn pupke, kom ik houd dich eens lijf. Weet je hoeveel coupletten zo'n liedje we het? 18. Oh, jullie jaar konden wel het nieuws bij. Kumpertoes met carnaval, met een lege maag. Nergens vind hij dan zien fruiken, het eten dat moet er zich suiken. Want het hilsje van carnaval springt gans monter rond. In een rijpe ruikske vuilt zich kergezond. Doe best mijn meidje, ach kindje, ik houd van dich. Doe modepleitje, mijn allerliefste weg. Mijn roze kneupke, ik noem dich hartedijf. Doe best mijn pupke, kom ik houd dich eens lijf. Dat is Frank Steijn zingt mee. Ja, de grote, ja zeker, wordt maar een klein merkje, maar toch de grote Frits Rademacher, daar is het natuurlijk van. Yes. En over Frits Rademacher gesproken. Frank, doe eens Erasmus terug en je herkent dit liedje ook. Ik had er nog niets van gehoord. Oh, maar dan heb je wel... Rademacher natuurlijk wel, uiteraard, maar dit liedje niet. Ja. Frits Rademacher is meer van Loe en de Klokken. Dat is van de Loe en de Klokken, precies, ja. Dat is toch wel, als het over Limburgse liedjes hebt, het Carillon liedje, denk ik, hè? Ja, zeker. Klokken versterken, de bandje. Ja, maar is het ook iets wat te spelen is? Ik bedoel, wat ook recht uit aan de klank van de klokken, zo'n liedje. Want... Ja, het klinkt fantastisch op klokken. Ja. Ik kan het daar ook wel even laten Maar het kan ook door het bim-bam-stukje wat erin precies. zit. Waar iedereen gaat metzingen. Ja. Speelst u als bijaardier, want de bus stadsbijaardier
hier Heerlen, Wiert, Maastricht. Speelst u ook vastelovensmuziek op het carillon? Ja, zeker. Ik speel ook bij André Rieu in de orkest, Wetgera. Oh ja. En het tweede momenten zien echt heilig in de tour. Dat is Kerstmis, dan zien we toes. En vastelovend, dan zien we ook toes. Dus van het moment dat we toes zien, dan klim ik de toren in die drijfstreeën en dan ga ik op carillon spelen. Dus eindelijk is toes, zit ze nog in de toren. Ja. Maar zijn het dan ook de plaatselijke liedjes? Speelt ze in Heerlen ook Heerles vasteloven en in Wiert ook Wiert vasteloven? Ja, ik zou het niet in mijn hart willen om het om te wisselen, af en toe zeggen. Ja, dus in Wiert huren we onder de perenboom en in Heerlen huren we de Wielkniepa. En wat speelt ze in Maastricht? Ben ik in Maastricht neer en in Weert ben ik in Wiert naar. Ja, wat speelt ze in Maastricht? Wat is het carillonliedje in Maastricht? Ja, de uitdaging is eigenlijk om het zo snel mogelijk het meest actuele liedje te spelen natuurlijk. Okay. Maar dat is in Maastricht zo'n liedje, we zingen de Monica heet dat. Ja, we zingen speelt op de Monica en wie op de... Moet ik het verder zingen? Of, Marie op de trompet. Huurste niks als rong, rong, rong. Zuster neger, armstrong. Hij nu al niet meer gekozen. Dat ken we niet meer, maar het gaat verloren in de rong, rong, rong. Ja. Maar de rong, rong, dat is voor mij altijd leuk, want dan kan ik eens één keer per jaar met alle... Doe eens rong, rong, rong even, Frank. Gewoon even, ja. Oké. En dan kun je nog even 1 keer per jaar helemaal uitleven. Laat de klokken eens loeien. Laat eens horen wie dat prachtige liedje van Frits Rademacher klinkt op dat fantastische instrument wat speciaal voor ons heeft metgebracht vandaag. dan kan ik weer dansen. Hoor ik het kind mich zingen, ja dan moet ik dansen. Dansen de rest van het leven, en als ik dan nog wel eens kom, dan nam ik streef. Want dan wil ik met die dansen kom, dansen met dich tot aan het morgenlicht. Huurst dich het leed van het leven, ja dan gaan we dansen. Wilst dich die leefde me geven, dan kom met mich dansen. Dansen de rest van het leven, en als ik dan nog wel eens kom, dan nam ik streek. Want dan wil ik met die dansen gaan, dansen met die tot aan het morgenlicht.
dansen de rest van zijn leven. En als hij dat op wil, komt dat naar me streek. Want dan wil ik met die dansen gaan, dansen met dich tot aan het morgenlicht. Klanken op pleinen en straten, kom laten we dansen. De huurste lachen en praten, ja kom weer gaan dansen. Dansen de rest van zijn leven, en als hij dat op wil, komt dan naar me streek. Want dan wil ik met die dansen gaan, dansen met dich tot aan het morgenlicht. Dansen de rest van zijn leven, en als hij dat op wil, komt dan naar me streek. Want dan wil ik met die dansen gaan, dansen met dich tot aan het morgenlicht. Ja, dat worden 11 van de 11e in het jaar 2018. En Frank Steins live samen met Beppie Kraft. Dat prachtige carillon in de Schuanetoren in Maastricht op de Vriethof. Samen in de opening van de 11 van de 11e. Dat zijn van die dingen, die duist maar één keer in die leven volgens mij. We gaan naar de Madammekoer. De Madammekoer was een initiatief van Ger Bertelaat en Hans Op de Koel en Ines Seiber. Die jij dat bedacht, Mark Hermans, zo te al bij. Tilly Maassen, Tijdols. Jij ze eerder een opnemen? Nou ja, maar die twee hadden Petra natuurlijk... Keizer, vergut ze Oh ja, even. ook nog, inderdaad, ja. Dat waren de mensen die dat destijds allemaal bedachten en op de plank zaten. En die Madammekoer die had een hoop hits voortgebracht. Bijvoorbeeld even Hingen geen Hergotsfort, wat eigenlijk bij het LVK al wordt afgevallen. Ja. Is door de Madammekoer weer gereanimeerd. En uit een klein dorpje, uit Grevenbecht, kwam een man die daar altijd optrooi op de Bontje Avonde, als duo de Nakko's volgens mij. Ja, bij de Beegter Revue hoort dat toch? Ja, bij de Beegter, op die zittingen in ieder geval allemaal, de trooide op. Er worden ook een grote held, maar in Limburg hij neemt ze van gehuurd. Frank Ruber, collega, ook uit Grevenbecht, kom met een cassettebandje, Loester hier zeggen. En er stond een punkliedje op, weet je dat nog? Ja. En er stond het liedje Rauw, ik lustig rauw op. Toch nog even terug naar die Madammekoer met Wilnakken en Pumelke. In mijn druim bist ich mijn liefste Pumelke. Du bist zo lief, du bist zo zacht, klein Mumelke. Ich pak voorzichtig dan die hand, mijn Krumelke. Want du hebt toch altijd zo'n lekker warm knumelke. Rauw, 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 ik lastig rauw. Als ik dich zie, dan ben ik wie bezetting. Gauw, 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 kom maar eens gauw. Du bent voor mij geworden op te vreemden. En het zweet dat drukt me goed, ik voel me niet in wafeltroe. Als ik zo ben, kan ik het mal vergeten. En het zweet dat drukt me goed, ik voel me niet in wafeltroe. Als ik zo ben, kan ik het mal vergeten. Maar druimig weg best ik alweer, mijn engelke. Dan best ik bloem en ik ben dien groen stengelke. Dan kroep ik om dich heer, krijg wie, hey strengelke. Du beste vis en ik vang dich dan met mijn hengelke.
het mal vergeten. En het zweet dat drukt me goed, ik voel me wie een wafelgroe. Dat zegt zo weg, kan ik het mal vergeten. Zijn echte leesjes in die huisjes twinkelen, dan voel ik kriebels in mijn buikje krinkelen. Dan geeft mij hier en daar een balke rinkelen. Ik zou zo gerens in die hartje willen winkelen. Rauw, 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 ik lastig rauw. En zichtig zien, dan ben ik wie bezet is. Ik gauw, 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 doe maar een schouw. Doe best voor mij allemaal. Ik kan niet geval vergeten.
Wow. Chic. Ja, ik klap. Het Mark Huyne trio, dames en heren. David Labourier op de gitaar. Natuurlijk Jo Didder op de contrabas. En natuurlijk Mark Huyne zelf als bandleider of leider van dit trio op de trompet en op de bugel. En wat heb ze allemaal bieden. Mark, dit is De Klanken van de Avondklok. Wie gewoon ons Limburg is van Harry Bordon. Doe heb ze allemaal Limburgse klassiekers in een jazzjesje gestoken. Wie komt ze erbij? Ja, dat is een goede vraag. Bij jazzmuziek heb je melodie en akkoorden. En ik moest op een begrafenis spelen en dan was de wens om Limburgse liedjes te spelen. En ik wilde het toch een beetje op mijn manier doen, een beetje op een jazzy manier. Dus heb ik de hulp van Wim Kleine, arrangeur uit Heerlen, ingeroepen. En toen hebben we samen een paar nummers bekeken. En toen dacht ik wel leuk, want ik hou van jazzmuziek. Ik hou ook van carnavalsmuziek, want ik sta graag met mijn trompet te spelen. En ik hou ook van volksliedjes, kleine liedjes met een heel eenvoudig melodietje en niet al te moeilijke akkoordenschema's. Dus en dan is de combinatie toch al snel gevonden. Ja, je hebt inmiddels al 2 cd's gemaakt. De laatste die heet Hevers. Ik weet dat de wereld van de jazzliefhebber en de wereld van de vastelovensliefhebber, die kent mijlenver hoe elkaar liggen, toch? Die ligt wel een beetje uit elkaar, kun je wel zeggen. Ja, want bij carnaval, ja, dat is toch, allebei hebben ze drank im spiel, zeg maar. Ja. Hè. Maar bij carnaval is toch wat meer confetti en meer plezier en niet al te serieus. En de jazzmuziek is af en toe heel serieus. Ja. Je mag geen verkeerde noot spelen. En we zeggen wel eens vaker onder elkaar, er was weer de jazzpolitie vanavond. Dan wordt gezegd, ja, daar toch dit moeten doen en daar heb je zo gespeeld. Ja, het valt wel mee, maar als je een paar verkeerde noten speelt, dat krijg je achteraf wel te horen van sommige mensen. Ja. En het gebeurt al snel. Maar het zijn wel 2 hele verschillende karakters van muziek, andere sferen. Ja, het heb ze het schitterend getroffen. De arrangementen zijn prachtig. Het is echt een aanrooier voor Eemestijs en de Kier. Die volksliedjes uit Limburg of die vastelovensliedjes, hoe dus mooie provincie op een andere manier wil beleven. We gaan daar nog een stuk van u huren in ieder geval. Een boek heb ik bij me. Het boek Vastelovend vertelt. En dat is een boek van mijn oude collega Peter Winkels. Peter Winkels die is krank op dit moment. Dat is niet alleen maar mijn oude collega programmamaker, maar ook literatuurrecensent, schrijver, vastelovensliefhebber. Wat is er nog meer, Toon? Hoeveel kinderen in de Parkstad hebben les van hem gehad, hè? Op het Bernardinus College waar hij docent was. Maar hij heeft eigenlijk afgelopen jaar onderzoek gedaan naar de Nederlandse literatuur. En wie de vastelovend of carnaval, maar vooral de Limburgse vastelovend door in terugkwam. Voorbeeld is natuurlijk de Bonte Storm van Matthias Kemp. Als mensen dat ergens vinden bij de Rams, dan neem het met en lezen dus toe. Het is een prachtig verhaal over de vastelovend in Maastricht. En ja, bijvoorbeeld, het was redelijk recent, Jan van Meersbergen schreef uit Amsterdam over Naar de overkant van de nacht. En zo heeft hij ook in de poëzie gegrasduind en overal gekeken waar zit de Limburgse vastelovend in. Ik heb het dan niet over carnavalsbeuk in het algemeen. Hè. Over carnaval, ja, die stond er niet in. Want Ja. het stik van de carnavalsbeuk, het grote carnavalsboek, Via vastelovend, hè, van Matt Van Wijnands, ja, ja. alweer een paar jaar geleden. Ik heb eens van eens een boek gekregen, Pfiffe, Ruche en Schrenzen. Dat gaat over de vastelovend in Basel in Zwitserland. Er is altijd precies een week onze vastelovend hebben ze in Basel, vastnacht. Hè? Nou, dit is speciaal geschreven voor de toeristen die dan naar Basel komen. En de hoofdboodschap is, verkleid och niet, bemeud och niet met ons. Gang langs de Kanstorm, kom in het café staan, halt de moel en kijk wie wij vastelovend vieren. Dat staat hier letterlijk en figuurlijk in. Goede tip toch voor iemand die vastelovend wil leren vieren, ook als hij volgend jaar in Limburg komt. Maar tips zitten dus ook in het boek van Peter. En hij heeft het een beetje aan de hand van zijn lievelings vastelovensliedjes heeft hij de hoofdstuk opgebouwd. We hebben Peter Ger in de studio gehad hier. Dat is helaas niet mogelijk, want Peter zijn gezondheid leert dat niet toe. Maar zijn zoon, Toonwinkels, ja, wat zeg ik nu, de Toonkoning. Zijn zoon Toonwinkels heeft een prachtige mini-documentaire gemaakt over Peter en over de totstandkoming van dit boek. Al deze beuk hebben één ding gemeen. Ze gaan over vastelovend. Dat vind ik echt een fantastisch feest, al vanaf dat ik een jongske was. Ik ken daar
helemaal in opgang. Al rap waren er het ook helemaal in opkomst gaan. Dat waren lijzen. Die twee dingen moesten een keer samengaan. Verhalen en vastelavond. Daarom ben ik in de Nederlandse literatuur gaan zoeken naar verhalen over vastelavond in Limburg. Onder de bemoste bogen van de oude stadsmuur stond een meisje saxofoon te spelen. Zacht drukte ze de tonen één voor één het instrument uit, zoekend naar een melodie waarin ze paste. Zo begint het boek Wals met Maria van chef Bochman over vastelavond in Maastricht. En hij schreef er meteen nog 2 bij. Samen is dat ene grote roman over carnaval in Maastricht. Chef Bochman maakte een feest ervan. In Valbeuk speelt vastelavond op de achtergrond. Hier is het belangrijkste van alles. Kleur, vuilleetjes, sfeer. Dat beschreef chef Bochman hier. Mijn oma vierde vastelavond in Remun, maar daar vertelde ze nooit veel over. Dus ik was heel blij wie gebogen vond over vastelavond in Maastricht 1926 van Matthias Kemp, De Bonte Storm. De bonte storm raast. De komende en gaande stromen van maskers en gekken passeren elkaar vrij ordelijk, rechtshoudend, om hun eigen ritme door te veel botsingen niet in te boeten. In het boek gaat het om een jonge man en een jonge dame. Dat moet een stel waren, hebben de moeders bedacht. Dat gaat gebeuren, maar met vastelavond vlot dat niet helemaal. Beetje drama, maar uiteindelijk komt het goed, dan is de bonte storm gaan liggen. Tijdens vastelavond ben je niet verkleed als iemand anders. Tijdens vastelavond ben je eindelijk jezelf. Dit is het begin van de grote carnavalsroman Naar de overkant van de nacht van Jan van Mersbergen. De pater zegt, je bent nodig hier, je moet de mensen overzetten. Dat is wat ik ga doen. Ik ben de vastelavonds veerman. Het feest tijd hier weer gans op de voorgrond, maar ook de dramatische problemen van Ralf, de hoofdpersoon. Hij zoekt troost, oog in vastelavond in Venlo. Je kunt het schon horen in het liedje dat Frans Pollux over dit boek geschreven heeft. Overkant van de nacht begon. Onze Ralf gaat naar de overkant van de nacht. Veel lezers verblijven achter zonder te weten wie. Maar er zijn genoeg verhalen voor en over vastelavond. Die staan allemaal in het boek dat ik gemaakt heb. Lekker lezen met vastelavond dus. Ja, je kan vastelavond op allerlei manieren beleven. Niet alleen vierend of naar de televisie kijken, maar je kan zo vastelavond beleven door een boek te lezen, toch? Ja, zeker. En dat kun je in stukjes doen, hè? Ja. Hey, wat is dit? Loesa. Oh ja. Dit is Rauwe Hezen. Met Toos Vervoort. Ja, we gaan hem dadelijk gaan sorteren, want het is eigenlijk een van de allereerste vastelavonds videoclips die er horen, hè? Ja, met dank aan het programma Van Gewest tot Gewest en vooral met dank aan Huub Mans uit Zittert, hè? De verslaggever van Gewest. Programmamaker, ja. Ja, en die had altijd Brabant en Limburgse onderwerpen, dat kreeg hij. Ja, er wordt een enorme ruil tussen het grote Horst en het kleine Amerika. Nou ja, goed, Rauwe Hezen had al op cassette een paar liedjes gemaakt, de Pelenbrand en de Toet. En toen kwam er weer een carnavalscassette uit in Horst. En toen hadden ze Rauwe Hezen gevraagd, kunt je ook een liedje maken? En toen dacht Jacques Poels, de zanger, van ja, dan kunnen we wel eens een liedje maken, hè? Omkering, flink er tegenaan komt tegen de sfeer. Ja. Want er was best wel wat kritiek van hoe de dorp Amerika op het wat grotere Horst. Want alle cent en subsidie ging door dat centrum. Ja, en door in Amerika moesten ze doen met een schijfliggende stoeptegel, ik zeg maar even. Dus die maken dat liedje, niks stond niks. Ja, en toen begon de plaatselijke carnavalsvereniging, de Turftrekkers in Amerika, zich daarvoor te schamen. En ook de toenmalige wethouder Gert Driessen, later deputé in de provincie, had ook gezegd, dit is toch geen carnaval. Nou, grote problemen, een soort scheuring binnen het dorp, waardoor we mee, Rauwe Hezen mocht niet optreden. Jacques Poels schreef een brief, die kwam in het openbaar. Huub Mans zocht die brief.
en ging met een camera naar Horst. Het had ook toen gesneeuwd en Toos Vervoort, die huren we dit zingen. En dat was de plaatselijke buurtrainer. Dat was immers op de zitting van de turftrainers. Even flink dat ganse Durban een wat verkocht. En ja, Jacques Poels had dan gevraagd om Toos Vervoort het mee te laten inzingen. Ja, dat geeft het een bepaald karakter en een bepaalde sfeer. En dat levert net zo wie nu in het de is een sneeuw. soort Horster klaaglied. Precies, een Horster klaaglied. En een van de eerste carnavalsvideoclips van Limburg op. En nog een beetje minder. Dit is het eerste Limburgse carnavalslied dat om zijn inhoud geboycott wordt. Een wereldprimeur van de popgroep Rauw en Heijzen die het opneemt voor het kleine kerkdorp Amerika tegen de grote gemeente Horst. Uit angst gemeentesubsidie te verspelen, mijdt de plaatselijke carnavalsvereniging het lied als de pest. Waar precies de pijn zit, dat is ons ook niet helemaal duidelijk, maar wij vinden het als groep zijnde een carnavalslied met bijbehorende tekst. Maar het is toch een ongebruikelijk lied, of niet? Het is niet gebruikelijk in die zin dat het een echt traditioneel carnavalsnummer is van Sjoemelen, maar het is inderdaad een lied met inhoud, behandelend de problemen van de gemeente Horst. Volgens ons is het een carnavalslied wat wij gemaakt hebben. Maar volgens de carnavalsclub de Turftreiers, de Turftrappers, niet. Die dachten er inderdaad iets anders over. Die vonden het misschien ook wel een carnavalsliedje, maar die waren het niet helemaal eens met de tekst. Maar die tekst, klopt die dan wel? Die tekst die klopt, want het is gewoon inderdaad dingen die je elke dag in Amerika hoort. Gezet op carnavalsmuziek. En af is de kous, voor ons tenminste. Ja, het zijn serieuze zaken, toch wel? Het zijn serieuze zaken die hier echt voor het oprapen liggen. Tenminste, wij horen ze zo en wij gebruiken ze in dat nummer. Maar je vond het wel nodig om dat in de vorm van een carnavalslied in de richting van Horst te sturen? Ik vind carnaval de periode om er inderdaad zoiets mee te doen, ja. De dorpspolitiek. Want normaal zijn jullie geen fabriekje van slagerstampers, hè? Nee, wij zijn in het normale leven een serieuze popband die Engelstalige popliedjes maakt. Maar nu, rond de tijd van carnaval, al 3 jaar lang elk jaar een carnavalslied uitbrengt. Via mijn dochter ben ik erachter gekomen dat de groep mij wil vragen om op te treden bij hun voor carnaval. Ik heb het eerst de hele tijd de boot afgehouden, maar ik heb later toch gezegd, nou dan zal ik het voor deze keer doen. Ik ben een carnavalsvierder op een doop. Horst, ik kan het toch niet laten om een hartig worstje met u te proten. Wat je de laatste zomer hebt gedaan, dat begint toch wel alles te slaan. Deuren promenades met een schaakspel bijeen, tussen Bloemberg en winkels, ja ik zo haast van de been. In Amerika in een staat wordt al 2 jaar gewacht, wanneer door eindelijk bestrating wordt gelaagd. Het prijs komt nog, het is niet gelogen. Ze durven voor ondernemers nog 100 piek te vragen. Voor een champignon bij het Horster gemeentehuis. Waarvoor, daar geven ze ons toch nooit toe. Het gashoes, de zopo en de vlies, die vallen middels dollars goed in de prijs. Met Amerika steunen is Horst niet zo vlug. Wat zijn we van die poen terug? Stond niks en nog een beetje minder. Ja, zag mee de rots. Daarna Horst ging het best en wegen. Je mocht dan met het hart van Horst bezig zien. Het hart van Amerika's liet over, de Alpine. De appels die geen fret en waar geen van smult, die zien bij ons geschuimd, dat zeggen wij onverhuld. De cruisen werden met vrachtwagens teruggebracht. Op de Zeurenspiel werden wij heel goed bedorgd, zelfs door het ganse gewest. En wat kregen wij voor de rest? Niks, stond niks en nog een beetje minder. Ja, zag mee de rots. Daarna Horst ging het best en weet de rest. Maar niet getreurd, maar niet gebeurd, dan zelfs hier niks meer te halen. Dan begint Amerika voor zichzelf en dan moet Horst zichzelf betalen.
gebeen staan, dan is dat geschuim hier gedaan. Als Horst zo aan de gang moet blijven, moet Amerika wel een tegenzin krijgen. En een burgemeester is heel goed te versieren. Die kan het geld van het stort en het toerisme behieren. Zit in Horst dan in geldproblemen, moet de grootste weg naar Amerika nemen. Je krijgt van ons Niks, stroomt niks. En nog een beetje minder. Dan zakt Horst de box. Maar Amerika krijgt het best en Horst de rest. In 1987, toen zo Rauwenhuis nog zo, dan maakten ze nog protestliedjes en ze zongen nog in het Engels, vertelde Jacques Poels. Och was ik maar, hebben we al uit en te na behandeld. De groep mensen, kinderen, de voorloper ervan, Moederhelp, die stoken het liedje ook nog eens een keer in Nujeske. En ze hadden een zanger voor gezocht, Oetele, Huub Stapel. Leo Giesen maakte de volgende prachtige videoclip. Was ik maar de moeder toes gebleven, och was ik maar met dich niet meegegaan, och had ik nog die ogen niet gekeken, dan had mijn arm echt niet zo verkeerd gedaan. Geboren was ik vrijgezel, zocht nog geen geboren, ik was op mijn stel. Heel veel lange jaren is dat goed gegaan, ik heb mijn hart verloren, het is met mij gedaan. Was ik maar bij moeder toes gebleven, och was ik maar met dich niet meegegaan, och had ik nog die ogen niet gekeken, dan had mijn arm echt niet zo verkeerd gedaan. Ik kan niet eten en niet drinken, want ik moet maar altijd denken aan de rode mond, die blauwe ogen, die ogen zo blond. Och was ik maar bij moeder toes gebleven, och was ik maar met dich niet meegegaan. Overal en altijd denk ik maar aan dich. Ben ik eens die stem kwijt, dan zie ik die gezicht. Nee, dat kan niet daugen, wie ik mij al draai. Die mond, die hoor, die ogen, die draaien met mij. Oh, was ik maar bij moeder toes gebleven, och was ik maar met dich niet
Ja, Huub Stapel op een onbewoond eiland met een nette zeemermin. Ja, wie dat met Huub Stapel is gegangen, dat weten we allemaal wel. Trouwens, hier wordt ook weer een couplet bijgeschreven door Michiel van der Grinten van Moder Helpt, dat we tegenwoordig kennen van Mensenkinderen. Ik vraag me toch af, wie dat met Huub Stapel gaat, dat is nog steeds acteur. Die angerlu in de clip, Tom, familie van dich? Dat was je man. Nee. Ja. Met Huub? Ja, ze hadden Moeder nu, ik ben Moeder Help natuurlijk. En de heeft mam geacteerd in, volgens mij, de allereerste videoclip van het Limburgse leed. Zij staat ook op de cd en de cassettes als mensen die toes nog hebben. Maar de zuiste ontwikkeling, dit is eigenlijk revolutionair. We hadden natuurlijk al de vrijbuiters uit Blierik, we hadden Janse Baggeband uit Zusteren. Die maakten al andersoortige dialectmuziek. En die komen bij top op, hè? Ja, en ook. En dan kreeg ze dus Moder Help. En die zeggen van, ja, we gaan natuurlijk de pop- en de rock-invloeden, maar ook de exotische ritmes, die gewoon weer verpakken in zeg maar, de hele oude liedjes die op die oude singeltjes stonden. Ja. En dat heeft ertoe geleid dat ze massa's jeugd hebben meegekregen om nog vol op die oude liedjes te zingen. Het grappige is, die liedjes van Moder Help, die werden nog steeds gecoverd door allerlei Venlose bands. Over clips gesproken. In Sittard bedachten ze zich, in Groot Sittard, we moeten die liedjes van het LVK's meer gaan promoten. En die gingen ook videoclipjes maken. Ik heb deze VHS-band gekregen, dat heb ik geleend van Guus Stijnen. En daarop staat een clipje uit het jaar 2000. Misschien herkent je ook nog wel René Housermans, want hij wordt destijds lid van de groep Cartouche. En het clipje gemaakt door TV Sittard van het liedje Tam Tam. Ik zat in een caféke, het was te rustig, het was te stil. Ik zat om misschien wel al 2-3 uren. Toen ganzenens gebeurde het, de deur vloog uit de stier. Van wat toen binnenkwam, daarvan rammelde de moeren. Een cartouche voor dat met Tam Tam. Liedje trouwens van Guus Stijnendegger ook in beeld. Zo gaan we over de videoband van hebben mogen leren. In Maastricht begon de jeugd zich te roeren. Die willen ook hun stempel drukken op de vastelovend. Bijvoorbeeld met de opkomst van de boyband Super.
En Zoeper die pakte ooit liedjes en die gaf er ook weer een eigen draai aan. Maar die maakte ook eigen nummers. En een van die eigen nummers is een prachtige clip gemaakt door Ben Brack en Jolly Groenteman. En dat is het nummer Oncontent. Dit is Zoeper op mijn streeg. Daar wordt Patrick Jaspers volgens mij in de hoofdrol bij Oncontent, toch? Of niet? Ja, zeker. Ja. Maar de juiste ontwikkeling, hè, het lanceren van nummers. We zijn bij Cartouche, dat is het jaar 2000. We een foto maken, hè? Ja, statisch, hè? Het is poseren voor een camera. Ja. En langzaam dus ook dat er scripts werden gemaakt, scènes werden gemaakt. Ja, belangrijk voor het lanceren van die liedje eigenlijk. Ja. Want Super is alweer 2004 en nu? Ja, we gaan naar de Pickettrellers 2008. Die hebben de Appelsine, als het bekende liedje van Gerry Vroegop en de Standwerkers. Hè, deze wat ze nu hoort. Die pakten ze bij de puurt en daar maakten ze een soort hardcore hip-hop versie van. We gaan kijken naar de Pickettrellers volksfiguren uit het jaar 2008. Nee, hoe is die die toch nou toe? Van weet wel, wie Maastricht nog waar. Kindgerucht dat ook nog rappelleren. Hij zien we weer. Tja, hopla. We zien hij samen, te herdenken. We zien hij samen, een mop te drinken. Laat de namen van die gasten door de stad klinken. Wat ziek kosten, het even laten blinken. Hoe zien ze nu? Hoe zien ze dan? Vragen dan de hemel, de wetten van. En nog een dan. De volksfiguren, iedereen de wetten van. We lachen en ziet er langs gaan. Met de monsters in de rug, huurt ze maar vanaf de brug. Maar de tijd is voorbij en de mensen kunnen terug. Ik hoorde erbij, wie friet bij zo'n vlees. En soms huur ik nog eens gekke Charles in de geest. Met zijn trompet op zoek naar een lekker wief. En zeer begost te blazen, verschrikt het digestief. En er een wedervrouw die met het zeer van leven dat wij zoeken. Zoet wie, 4, 6, 8, 10, die erbij, nog wie, en dan het rijden rotten. Hopla!
meer, dat wordt de kwaliteit van het leven alweer niet zo groot. Terwijl keuzes zorgen voor complicaties, dan blik ik terug om die oude generaties. Van verhalen uit de tijd heb ik ze hooi op mijn vel. Dit alles wordt beter samenhangen of zowel. Tegenwoordig zien we zien ze loes op de buren. Die keurrijke figuren zo ik keren nog eens huren. Alle liedjes zingen. Ja, wat is? Ja, wat is? Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, zeker. De legendarische band, de Picket-Trillers. De bandroontje Mark Voorst, dat wordt toch de creatieve genius achter dit project. Henk. En de holde... Johnny Blanco zou zeggen, jongens met fatsoen. Hou eens op de kemootjes. Op een gegeven moment. Want dat wil ik vertellen, hij haalde ook de oude Maastrichtse muziek in de hip-hop. En dat heeft hij goed gedaan, onder meer door samenwerken met Johnny Blanco en zo. Hè. En Mark Voorst, oftewel Markan, dat was natuurlijk ook een man die een duo hij samen met Fabrizio. Want Fabrizio was eerst een duo. Fabio en Fabrizio. Hij was Fabio. En Fabrizio heeft naar de randje ook geholpen met het produceren van een aantal tracks die naar de randje weer door de Picket-Trillers zijn uitgebouwd. Dus het kringske is bij rondje. Over concepten en videoclips gesproken. Fabrizio had hij een heel maf concept bedacht bij zijn videoclip voor het liedje De Kurk. Zie we top van alles touw in staat. De winnenpijlen scheiden door de straat. Die schaafleer van buurtbeheer, die weet zich geen raad. Dit ze doeg is nog een beetje beest. En vol een shirt om met die kipfilets. Zo gaat dat hij bij ons op die zwijs. Die zien alleen geslaagste en meestens geweest. Ja, daar ligt weer de keurig goed die fles. Op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Het beurt eerst maar goed en maar gekker ieder jaar. En dan riekt er weer de keurig goed die fles. Polonaise op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Het beurt eerst maar goed en maar gekker ieder jaar. Schok ik maar een lekker glisje in. Van alcohol krijg ik ik zet de ganse fles tegen mijn kin. Voorzien en niet aan kroepen, dus toch geen gevangen in. Annie Rugby brengt me dadelijk toes. Ze staat op een kop van al die shoes. Een keugel van een ben al uit de blues. En zie me dan naar boven, brengt dat shutter in de roes. Ja, daar ligt er weer de keurig uit die fles. Polonaise op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. Het beurt eerst maar goed.
Ja, we zagen ook Jackie Bakker voorbij komen in dit clipje. En Jackie Bakker is natuurlijk ook alweer Mark Voorst. En ik hoorde net ook in mijn uurtje van onze regisseur Rob Ritsen dat het allemaal werd. Dat Fabrizio een soort wedstrijd heeft uitgeschreven van wij hebben een leuk idee voor een clip voor mij. En dat wordt gewonnen door Jan-Joos van Stiphout. En dat resulteerde in deze clip opgenomen op de 11e van de 11e. Wie dat zal daar geviewd zien op YouTube. Dat weet ik, ik kan het hier op dit apparaat helaas niet checken. Misschien dadelijk even op de smartphone. We gaan naar LVK-liedjes. En zo is ook de lessen tijd. En dat het LVK ook steeds meer opgeboeid wordt rond videoclips. Dat is de videoclip nog belangrijker als het liedje. Nou, dat natuurlijk nee, want het liedje is altijd de basis. Maar de videoclip ondersteunt natuurlijk heel erg de populariteit. En zeker onder de jeugd van het nummer. Want ja, men luistert geen plaatjes meer, zet geen cassettes meer op, maar ja, dat toetst op die telefoon of die iPad. En ja, doorop werd ook gekeken van wie populair is het nummer. Het is YouTube of Spotify inderdaad. We kennen tellen wie vaak het bekeken wordt, dus wie populair het is. Dus werden de productiebedrijven ingehuurd, of die gewoon zich er met bemoeien, die zeggen van, ja, zullen we deze een ruige clip voor dich maken? Ja, dit is een hele ruige, toch? Hij vertelt het verhaal, hè, wordt u vergeet. Een zoon denkt aan zijn vader. De pap heeft hem geleerd wie vastelovend gevierd moet worden. Alleen pap is helaas al gestorven en is een van de 1000 sterkes boven hem. Ja, en een klutje, dames en heren, dat is een klein jongske, toch? Daar hebben we net allemaal verteld. We gaan kijken naar Björn en Mieke en de prachtige clip van 1000 sterren. Als een klutje bij jou aan de hand, stond pas net op mijn been. De vastelovend, wat is dat nou? Geen liet het meezien. Bio op de nek, ach dat was te gek. En de wereld was mooi. Hier het ovenlicht, zie ik ook gezicht. Of ik hier met opstooi. En als ik moest gaan slapen, of zoeken op overgezet. Kunnen dat zien. Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan ben je nooit zo alleen. 1000 sterren bovenaan, daar ben ik de ene van. Lach maar boven, laat ze stralen van geluk. 1000 lampjes die gaan dan, met vaste loven aan. Lach maar boven, laat ze stralen van geluk. Zelfde bekskes aan, met de neus vooraan, gingen jaren voorbij. Zoveel joeks gehad, als ze wisten wat, geet gegeven aan mij. Ik heb van ogen geleerd hoe het werd gevierd, alles samen gedaan. Als plekske in de tijd, dat raakte nooit meer kwijt en zal blijven bestaan. En als ik moest gaan slapen, of zoeken op overgezet, kunnen dat zien. Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan ben je nooit zo alleen. 1000 sterren bovenaan, daar ben ik de ene van. Lach maar boven, laat ze stralen van geluk. 1000 lampjes die gaan dan, met vaste loven aan. Lach maar boven, laat ze stralen van geluk.
Ja, van het album Hevisch wordt het Mark Huyne trio. Mark Huyne op trompet, Jo Didderen natuurlijk op de contrabas en David Laborier op de gitaar. Ja, andere manieren van vastelovend beleven. We hebben weer een schitterende clip klaar, Tonk. Kun je het even vertellen? Nou ja, dit is gemaakt door Rob Hotselmans. Dat is een cameraman die in het midden van het land werkt. Maar dit is van Belveld, dus een Belhamel. En dat is ook de man qua beeld achter de documentaire rondom Lex Uiting als de prins was. Noord-Zuur. Ja. En dat merk ze ook. Ik vind het dit jaar wel opvallend. Is had ik het met René ook over wie serieus in één keer de landelijke zenders ook de vastlovend gewoon nemen, nu in de coronatijd. Ik vind het opvallend. Het wordt eerst altijd als plaats, volkszicht wordt ervaren. Als we vanuit Hilversum, Noord-Zuiden komen, wordt eigenlijk Brabant en de Onge wordt niks meer. Ik zie nog het smalende gezicht van Matthijs van Nieuwkerk, wie Lex Uiting door Noord-Zuur komt moet liggen. Ja. En dan moest je nu eens kijken wie voor nu dit jaar, er zijn omroepen in het land, die je bent ganse wijk een mooi documentaire met diepgang orngens leveren. Vanavond op een andere podcast hebben we. Podcasten, nummer op. Het wordt gewoon alsof het de mens wordt omarmd. Ja. Het is niet meer het exotisch van Euris de Wiesbeck en het zie je. Nee. Ik zit in de auto, ik luister Radio 1, ik huur gewoon 1 jaar en ik huur gewoon de overkant van de nacht. En die bij mezelf, in wat voor tijd leef ik. Maar dit soort producties, die waar Rob Hotselmans achter staat, bijvoorbeeld bij dit liedje van Frans Pollux, samen met meerdere zangers en met Annemarieke Leurs. Annemarieke niet vergeten, zeker. Het hit vanavond. Mijn glas is al leeg, geen amper staan. En straks komt er regen, laat mij maar gaan. Naar bed toe, kom mij, naar bed toe. Ik snap wat ze wil, het is koud op het plein. Maar was ze van heel stijl heen nog bij jij in Venlo? Ik wil nog niet naar bed toe. Blijf nog even heen. Haak mij alstublieft. Laat ik zien wat allemaal keer. Nog ene keer De stad leeft op de oven. Vanavond. Luister en kijk, zus genoeg. En huur de muziek, die stem in de lucht. Vanavond, er is zoveel te zien. Vanavond. Ik bied op mijn tand, ik zoek mijn brei. Kom, geef mich die hand, ik loop met dich mee. Door Venlo, vanavond. Ja, en overal door klinken al de liedjes en we drinken op de liefde en het leven. En ik zal dich alles geven, want ik wil het allemaal vanavond. Vanavond. En alles in de wereld zou ik best willen verleren. Als ik zeker wist dat wat ik dan nog over heel precies was wat ik heb. Vanavond. Ik wil nog lang niet, nee, nooit meer nog een hertje Venlo. De wereld is moe, echt van de stad, zoals ze. We blijven allemaal goed, als ik in die ogen kijk. Mijn glas is gevuld en iedereen zingt. De duister is schuld, dat alles zo blinkt. Vanavond. Vanavond. De vulste kracht, dat is alles begint. Muziek in de nacht, en weer weer de wind en je weet de liefde door. Vanavond. Vanavond. Alles gezien, alles gehad. Voor de muziek en voor de stad. Vanavond hing het in de log. Was ze al zijn leven overal al eens gezocht. En gelef me dat ik het red, zo zonder bed. Maar we dansen en we zingen, ja zo doen we dat. En we zien met zetfeest in de stad, feest in de stad.
toe. Norberto, kom mij. Norberto, Norberto, vanochtend in Venlo. Ja, alle facetten van de vastelovend, gewoon een eindleedje. Zowel het gebonkenbonk, wat er ook een klein beetje bijhuurt, en als de meekleedjes, wie Frans Pollux het zelf zei, de mooie gevoelige vasteloversballads voor de vastelovers dansen. Ja. Het zit allemaal een eindliedje. En het zien verholen, toch? Ja, het werkt is meer kleine speelfilms. Dit is maar de registratie van een liedje wat wordt gezongen. Nee, het is gewoon een totaalproductie. Met muziek, er wordt in geacteerd, er wordt echt wel opgelet. Er wordt op de kleur. locaties. Op kleur. Op kleur. Wat is de sfeer van een liedje? Ja. Dat is ook zo net ook wie er met leeg wordt gespeeld. Ja, het zijn totaalproducties. Kleine mini-speelfilms. Maar mocht ik dat een einde laten zien van het LVK van dit jaar? Waarom ik dat heel erg opviel? De kleur van de auto komt terug in het kletje van de zangeres komt terug in de styling en een soort oranjeachtige gloed wat er zit. Ik denk er maar aan, die kant komen de komende jaren op. Oei. We gaan kijken naar, hoe is de camera? We gaan kijken naar de clip van Proefmaar, van dit jaar. En dat liedje, dat heet Noets Gewoon. Wat de vastelovend maakt, zoals wij u willen.
En dan gaan ze weg in de verte. Broer en zus Konings, oftewel proef maar. Een heerlijk kastelein, Frits Speld, die lag de vinger precies op de juiste plek. Want in deze tijden is het vooral belangrijk dat ze blijven, dat ze elkaar hebben. We gaan kijken naar de prachtige clip van Wat ben ik vroeger, dat ik hand van Frits Speld. Wat ben ik vroeger, dat ik dich han. Wat maken vier, toch een groot span. Wat zou het leven bleut hier ohne dich. Wat ben ik vroeger, dat ik dich han. Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. Ik zit hier ganz alleen. Ik vroeg het me nu af. Waar blijven ze? Waar zijn ze? Wie spelen vinden daar? Of zouden ze niet komen? Ze hand misschien wel vloek. Het wordt toch het gebeuren. Mijn kloon moet eruit. Wat ben ik voor dat ik dich had? Wat maken vier? Toch een groot span. Wat zou het leven bleut hier ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. Ik kreeg hem net gebendigd. Hij moet en zal, hij wil. Het zit nu eenmaal in hem. Och, wenn het gaan niet kan. Door carnaval wel zouden. Wat meent zo'n kormke waar. Dat kan je toch niet hoor, zie je, er zingt de ganse zaal. Wat ben ik voor, dat ik dich kan. Wat maken vier, toch een groot span. Wat zou het leven bleut zie ohne dich. Wat ben ik voor, dat ik dich kan. Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. En God hier vaste loven doen, dat zal er vieren zien. Dat ken ja met zing duizenden, maar wel het moet ook meer als twee, ja meer als twee. Wat ben ik voor, dat ik dich had? Wat maken vier? Toch een groot span. Wat zou het leven bleut hier ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. Wat zou het leven bleut hier ohne dich? Wat ben ik voor dat ik dich kan? Alleen met dich dat ik het kan. Met dich en met die lachende gezicht. Ja, zeker. En er wordt geknoeveld binnen de bubbel, wie dat hè, door Frits Speld. Een shout-out, want zet dat in Groot-Limburgs naar alle kasteleins, alle caféhouders, alle serveersters, alle kelners die nu allemaal op een heng moeten zitten. Vanwege alles wat niet nu gezag wordt, maar je weet al hoe we dat vergeten. Ik hoop dat we gauw weer bij elkaar kunnen zijn, ergens in een caféke, toch? Ja, dat is wel de bedoeling. Vastelovend op 1,5 meter, dat telt niet met. Nee, ja, op 4 voor niet. Nee, Dus, precies. hè? René, Maar ik denk dat er wel wat in de toekomst voor jonge mensen die in de AV-sector opgroeien of er een opleiding in gaan vormen. Ik denk dat die best wel wat werk kunnen hebben in de toekomst. Faculteit vastelovend. De wat? Faculteit vastelovend. Oh ja, audiovisuele producties. Ja, dat denk ik dat audiovisuele vastelovensproducties. Ja, een mooie opleiding. Hoeveel liedjes komen er goed met vastelovend? 250? Precies. Nou, alleen hier al, maar bakkens de rest van de lunch. Ja, Lotte Helf een goede clip willen. Nou, dan hebben ze best wel wat werk. Goed, dames en heren, support your local heroes. Koop het bij de plaatselijke videoboer. Zal het zo afsluiten dan? Zeker. Hey, er is nog één clipje, dat komt op het allerlaatste moment binnen.
En ja, dat is een hert onder de riem voor alle Limburgers die hier al graag vastelovend heijen willen vieren. Batterhof is de naam van de man wat hem gemaakt heeft. En ja, ik vind het heel chic dat we hem min of meer als een soort van laatste clipje kunnen draaien in dit programma. Het is nog niet afgelopen, niet wegzeppen, nog even blijven kijken. Kijk vooral eerst met naar deze clip. Batterhof, hou nu vol, het wordt weer zoals toen. Ik weet nog wie het was, ik was 16 jaar, stond de dipperend daar en die gooide ze alles in de war. Met mijn handen daar stond ik aan de bar, die gaan niet worden een schoene tijd. Maar ik ben hem kwijt. Verhuizen uit mijn streek, zocht me een eigen weg. En dat voelt soms gaat leeg, mijn vaste leven bracht weer veel te weeg. Dat is wat mij dreef, ja ik wou verleef. Die gaan niet worden een schoene tijd. Maar ik ben hem kwijt. Hou me vol, het wordt weer zoals toen. Even wachten, even slikken, het is straks weer zo wie gewoon. Hou me vol, het wordt weer zoals toen. En niks zal lust of klein kon kriegen. We blijven lachen, hopen vieren. De vaste lovend zal ik niet verlieren. Veel jaren ik word gevierd, ik word dat niet verleerd. Altijd de stad geëerd, had op een kind of al lang geleerd. November tot en meert, naar mijn streek gebeerd. Die gaan niet worden een schoene tijd. Maar ik ben hem kwijt. Want dit jaar is het raar, niet meer bij elkaar. Ach god miljard, de vaste lovend is nu in gevaar. Onvoorstelbaar, wie ik derde waar. Die gaan niet worden een zwoere tijd. Worden een zwoere tijd. Het wordt weer zoals toen. Even wachten, even slikken. Het is straks weer zo wie gewoon. Hou nu vol. Het wordt weer zoals toen. En niks alles toch klein kon kriegen. We blijven lachen, hopen vieren. De vaste loven zal ik niet verlieren. Straks voorbij, dan zijn we weer vrij. Stond voor zij en zij, en dat maakt ons dan weer extra blij. Zie weer van de partij, want dan stond we rij. Maar nu mis ik dich, mijn leef, mijn streek. Ja, Mitchell Ritchie, oftewel Batterhof voor dat, met een prachtige clip die aansluit bij het gevul van deze rare vastelovend. Dit wordt voor de allereerste keer in de geschiedenis van L1 het programma De Klanken van de Ovenklok. We hebben het Gerver gemaakt, Tom Doesborg, René Housermans, natuurlijk het Mark Huilen trio, de muziekgieterij die weer metgeholpen heeft wordt te gast worden. En last, maar zeker niet but least, en ook omdat het programma De Klanken van de Ovenklok heeft, kennen we er maar op één manier uitgaan. Er is namelijk met die prachtige klokken van Beierdier Frank Steins. Frank, deze is voor dich.